Een vrije trap al in de 4e minuut voor de Hogeveeners en die gaat er voornamelijk zien. Het is Robert Fik die het scoort. Maar hij hier de vrije trap ervoor te vlug nam en had dus echt een gele kaart oer deze actie. De ploeg van Bert Hollander op betiede afterstaan. Dan deze oertreding en het is op een nij de clubtopscorer Robert Fik van Hogeveen. Zijn tweede geel en dus na een kwartier al maakt hij er al met een rode kaart. Het wordt een schoft voor dat FVC wat veranderd kan, maar op slag van rest wordt het ingelijk. Het is de kopbal van Omar Wijnja op de corner van René Hoen. En dan is de stand in liekwicht en had FVC de hele tweede helft dus nog een man meer. En dan de vrije trap van FVC in de tweede helft. Een kwartier voor tijd is het René Hoen met een fraaie treffer. Hij zet de Leeuwters voor het eerst op voorsprong in dit duel. En nu staan de Leeuwters aan de goede kant van de score. En wat is er nog meer mogelijk? Want een goede wedstrijd wie het net, maar fraaie momenten die winnen er wel degelijk. Een fantastische bal van Ruurt Algra. Hij scoort zijn 15e treffer voor FVC van dit seizoen. En ja, is het een voorzet of net? Hij gaat er heel mooi in, binnenkant peel. 3-1. Comfortabele voorsprong voor FVC. En dat alle keer in een tijdsbestek van een paar minuten. En het wordt nog fraaier. Want het is René Hoen die het zelf op avontuur gaat. En die had een heel aardig trucje in gedachten wat volstrekt mooi uitgevoerd wordt. Het is René Hoen. Ja, wissel hem nou maar, zei ik had twak gescoord. Hij tilt de eindstand naar 4-1. Met deze beauty van een goal. Het weer net altijd lieke goed, maar wel hele fraaie goals en hele wichtige punten voor FVC.